Krabby, gooi een bubble beam op de bakkers van Geodude. Kablekken. Oh, oké. Dit is lekker. Nice. What up YouTube, super tof dat je kijkt naar een gloednieuw video op je favoriete Nintendo kanaal. Mijn naam is Rick en we gaan weer verder met onze Pokémon Let's Go Eevee Nuzlocke Challenge. We zijn onderweg naar de Rock Tunnel en we hebben nu 3 badges. We hebben 1 Pokémon helaas verloren. Maar voor de rest gaan we best wel lekker. En natuurlijk probeerden we alle trainers te verslaan, want we hebben alle XP nodig die we kunnen krijgen. Want in een Nuzlocke Challenge, als een Pokémon down is, dan is die dood. Mag je hem niet meer gebruiken. Dus je moet ervoor zorgen dat dat gewoon niet gebeurt. En nu we het over Pokémon hebben die dood zijn gegaan, ik had een Diglett en die is helaas gestorven. In de vorige aflevering. In het gevecht met Lieutenant Surge. Ja, het deed pijn. Maar ja, soms moet een Pokémon zich opofferen voor de rest. Ja, en dat was nu helaas Diglett. We mogen nu tegen Pharaoh en dat gaan we natuurlijk doen met Eve. Want Eve is de enige die een Electric type move kent. Natuurlijk had ik ook Geodude er eigenlijk wel uit kunnen gooien. Misschien wel wat beter geweest, want Geodude moet ook nog best wel geleveld worden. Hoppa, we hebben Pharaoh in ieder geval verslagen. Die kan ons niet meer lastigvallen. 308 XP. En Eve groeit weer een leveltje naar 24. De Eve die gaat wel lekker. Kijk eens. Die wil takedown leren. Ja, dat ga ik niet doen. Die heb ik niet nodig. Ik heb betere aanvallen. En dan kunnen we weer verder. Hoppa. 5 pokeballs. Dan gaan we naar deze kant. Want dit is namelijk de route waar je een Dratini zou kunnen gaan vangen. Althans, daar zijn we bijna op die route. Oh man. Ik wou wel even battelen met die gozer. Want nogmaals, ik heb die XP keihard nodig van al die trainers. Black Belt Bryce gooit een Mankey. Ja, en ik ben ook wel erg blij hoor, moet ik zeggen, met mijn Pidgeotto. Die helpt me ook aardig goed door dit avontuur tot nu toe. Kijk eens, hoppakee, Mankey ge-one-shot. Geen probleem, Mankey is down. Down, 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 keihard down. We gaan keihard. Er staat hier nog een trainster waar we mee moeten battelen. Don't you dare patronize me. Je hoeft niet zomaar boos te worden hoor, Caitlyn. Rustig maar. Oké, let's go. Wing attack op Goldeen. Goldeen doet een Fury attack. Ja, dat kan heel irritant zijn, Fury attack. Die kan je namelijk 5 keer raken. Hij raakt me nu 3 keer. Daar kan ik nog wel mee leven. Doen we nog een keertje wing attack. De supersonic van Goldeen mist. En dan denk ik dat we Goldeen ook al klaar... Ja, hoppa, dikke doei. Mazzel, later. Dan moeten we nu tegen Pidgeotto. En dan is het tijd voor mijn Geodude. Hoi Geodude. Hoi Pidgeotto. Pidgeotto doet Roost, maar Pidgeotto is nog vol. Dus ik snap niet zo goed waarom je Roost doet, Pidgeotto. Kom op, trainster. Waar slaat het op? Je doet nu nog een keer Roost. Oh, je gaat gewoon de hele tijd Roost doen. Gelukkig pakken wij meer dan de helft van de HP van Pidgeotto als wij Rock Throw op zijn hoofd doen. Of niet elke keer. Had ik net een critical hit. Hij doet in ieder geval een quick attack. Die doet bijna geen damage natuurlijk. En dan gaan we hem finishen met deze Rock Throw. Lekker! 256 XP. Dat is best wel veel. En dan kunnen we door. En dan ga ik heel snel een lure inzetten. En dan hoop ik dat er niks spant in het gras. Dan ga ik proberen om het gras hier te ontlopen. Snel hier het water op te gaan. Oh, dat kan helemaal nog niet. We hebben die move nog niet, dus we kunnen hier geen eens Dratini vangen. Maar, kijk eens. We kunnen wel een Krabby vangen. Een water-Pokémon, jongens. Dat is wel chill. Oké, let's go. Hier ben ik ook wel blij mee. Natuurlijk, joh. Dat was ik echt helemaal vergeten. Dat we die move nog niet hebben. Dat we nog geen surfplank hebben. Dus het is onmogelijk om hier een Dratini te vangen. Anyway, we hebben wel een Krabby, jongens. En dat vind ik best wel hype. Dat vind ik best wel tof. Ik ben blij met Krabby, jongens. Lekker. Nice. Nidorina gaat een leveltje omhoog. Maar het leukste is dat we gewoon Krabby hebben gevangen. Oh, Nidorina wil Toxic leren. Ja, dat wil ik heel graag. Toxic is namelijk ontzettend irritant. Ja, doen we dat dan in plaats van Poison Sting? Ja, die heeft echt maar heel weinig. Die doet echt maar heel weinig damage. Ja, laten we dat maar in plaats van Poison Sting doen dan. Poison Sting is weg. En Toxic is geleerd. Maar, nogmaals. We got a Krabby. En die gaan we denk ik wel even in ons team doen, jongens. Kijk eens, Krabby, leveltje 24. Change markings. We gaan hem favoritten. En we moeten hem natuurlijk ook een nickname geven. Want dat moet in Nuzlocke Challenges. Hoe gaan we dit noemen? Beach. Want Krabby's krabben leven op het strand. Beach Boy. Is het een jongen? Laat het alsjeblieft een jongen zijn. Anders wordt het Beach Girl. Ja, het is een jongen. Beach Boy. Wat nice. We doen hem natuurlijk in de party. En dat doen we in plaats van Pillar. Want daar winnen we ook gewoon 7 levels mee. Pillar was maar level 17. Dat kunnen jullie nu niet zien, want dat zit 8. Dat kunnen jullie nu niet zien, want dat zit half achter Eevee's oor. Maar neem het van me aan. Onze Butterfree was maar level 17. En Krabby is level 24. En dan loop ik weer per ongeluk. Ja, jij wil je Mattie redden, hè? Jij wil hem redden, maar ik mag je niet meer vangen, Krabby.
Let's go, wat leuk. Een water-Pokémon erbij. Oké. Pakken we deze Super Potion op. Het voelt goed, jongens. Het voelt echt alsof we nu gewoon... alsof we er nog meer klaar voor zijn voor de volgende fase in de game. Ja, en dan komen we toch aan bij de Rock Tunnel. Oh, dit was ik even vergeten. Oké, ik hoop maar dat dit goed gaat, jongens. Dit is het ding van de Nuzlocke Challenge. Soms vergeet je gewoon dat dingen gaan gebeuren en loop je te ver door. Nu zijn we geambushed door Team Rocket. Oeps. En ik hoop dat we deze battle kunnen doen. Dat dit allemaal een beetje goed gaat. Maar we krijgen natuurlijk wel hulp. Hier van de bazin der bazinnen. En deze Lapras. En deze Lorelei. Yeah. Lorelei gaat ons helpen. Die zegt, ja, ik handel deze drie wel af. Versla jij die ene gast even? Is goed. Let's go. Wij gaan deze Team Rocket guy pakken, jongens. Dat was even een hinderlaagje. Oh, wacht. Ik ben iets vergeten. In mijn overlay staat nog Butterfree. Hoppakee. En toen stond Krabby erbij. Ja, welke Pokémon hadden wij ook weer als eerste staan? Want daar heb ik niet echt heel goed op gelet eigenlijk, jongens. We moeten in ieder geval tegen Raticate. En wij hadden Sky als eerste staan. Die heeft wel wat damage gepakt volgens mij. Oh, maar we zijn in ieder geval weer vol. Misschien heeft Lorelei ons geholpen. Let's go. Wing Attack. Hij doet Super Fang. Ja, dat kost me de helft van mijn HP. Dat is niet relaxed, jongens. Dat is niet chill. Let's go. Wing Attack. Geen idee of zijn plan is om nog een keer een Super Fang te doen. Ja, dat is zeker zijn plan. En hij is sneller, hè? Hij is sneller. Dit kan een probleem gaan worden, jongens. Nog een keer Wing Attack. Oh my gosh. Ik moet de Super Potion gebruiken, want hij is sneller dan ik. Dus dat is het in. Als wij Roost doen, dan, en hij doet een goede aanval nu, dan is het klaar. Dan is Pidgeotto dood. En dan... Nee, dat wil ik niet. Kijk, dat dacht ik al. Dat hij van plan was om Crunch te doen en daarmee mij kapot te maken. Ik had al zo'n voorgevoel, jongen. Jij vieze Team Rocket, man. Jij vieze man. Jij had bijna mijn Pokémon gesloopt. Kom op. Sky, nu is het klaar. Hij doet nog een keer Super Fang. Kost me de helft van mijn HP. Maar nu zijn we klaar. Want we doen een Wing Attack. En dat is het einde van deze Raticate. Deze vieze Team Rocket guy, hè. Het was hem bijna gelukt met zijn ambush. Met zijn hinderlaag. Wij kunnen Rock Slide leren nu met Geodude. Want Geodude is een leveltje omhoog. Ja, dus dat gaan we doen. Rock Slide in plaats van Rock Throw. En zo wordt onze Geodude ook steeds beter, jongens. Lekker. Spruitje groeien naar level 24. Dat is onze Weeping Bell. Voor degene voor wie dit de eerste aflevering is die ze kijken. Lorelei heeft in ieder geval die andere drie genakt. Lekker, Lorelei. En die Team Rocket mensen die vragen, wie ben je? Ja, en dit is inderdaad Lorelei van de Elite Four. En die gaan we nog een keertje tegenkomen. Als we zo ver komen tot de Elite Four. Want dan moeten we Lorelei zelf gaan verslaan. Met haar ijs-Pokémon. Onder andere haar Lapras. En ze is tevreden. Ze zegt, hey, ik zie je gym badges. En ik kijk ernaar uit om je ooit te mogen tegenkomen bij de Pokémon League. Ik ook, Lorelei. Tot dan. En dankjewel voor je hulp. Man, we gaan even hier naar binnen om onze Pokémon te healen. Oh, ik vind het echt tof dat we een Krabby erbij hebben, jongens. Echt heel leuk. Ik vond Krabby vroeger vooral heel tof. Nu nog steeds wel, maar vroeger was ik echt een beetje fan van Krabby. Sowieso heb ik altijd een zwak gehad voor watertype Pokémon. Ik vond watertypes gewoon altijd super leuk. Eens even kijken hoor. Hier staan twee trainers. En ik heb zo'n vermoeden dat deze trainer of flying types heeft of grass types. Dus we gaan het gewoon weer met Sky proberen. Oh, een normal type, een Eevee. Terwijl Pidgeotto dus ook alweer bijna een level omhoog gaat, zie ik. Krijgen we een double kick. Dat mag van mij. Dat doet niet zo heel veel pijn. Maar we moeten waarschijnlijk Eevee nog wel een keertje raken. Nu krijgen we een quick attack. Hoppakee. Ja, zie je, want de eerste hit was een critical. Doe je wel een beetje rustig aan, Eevee? Dankjewel. Doei! Bedankt dat je ons wilde helpen trainen. En Sky inderdaad, naar level 24. Nu krijgen we te maken met Psyduck. En dat is een prooi voor onze Weeping Bell. Ik vind tot nu toe wel een leuke Nuzlocke Challenge. Want dit zorgt er wel voor dat ik ook battle met Pokémon met wie ik normaal niet zoveel zou battelen. Ik zou normaal nooit Weeping Bell in mijn team doen. Omdat ik dat gewoon niet zo'n hele leuke Pokémon vond. En dan had ik waarschijnlijk ook een mannetjes Nidoran in mijn team gehad. In plaats van de vrouwtjes Nidoran. Krabby, ja, ik weet niet. Zou ik ook niet zo heel snel in mijn team doen. Dan zou ik toch eerder op zoek gaan naar een Squirtle of zo. Want die had je ook al kunnen krijgen nu. En natuurlijk hadden we Charmander en Bulbasaur ook al kunnen krijgen. Maar door de Nuzlocke Challenge hebben wij die dus niet in ons team. Dus dit is een heel ander team dan dat ik normaal mee zou battelen. Dat vind ik gewoon tof. Ja, en voordat we dan naar die coach trainer gaan, ga ik eerst eventjes weer healen. En je weet het namelijk maar nooit. Ja, dan gaan we proberen om deze coach trainer te verslaan. Coach trainers zijn altijd super sterk. Dus ik ben heel erg benieuwd of dit gaat lukken. Ik vind het wel een beetje spannend hoor, als ik heel eerlijk ben. Coach trainers hebben ook altijd Pokémon met super hoge IV. Dus de dingen waar ze goed in zijn, zijn ze ook echt heel erg goed in. Dus ik ben benieuwd. We beginnen natuurlijk met Eevee. We moeten tegen Poliwhirl.
Polyroll. Oké, welke level ben je? Level 25, dat is één level hoger. Dit moet op zich wel kunnen, want wij kennen natuurlijk Buzzy Buzz. En die is super effective tegen watertype Pokémon. En hij paralyzed, dus dat is ook nice. Hij is paralyzed, maar hij gebruikt wel Brick Break. Auw, oké. Ik weet niet of ik daar nou heel erg blij mee ben eigenlijk, Polyroll. Let's go. Buzzy Buzz. En dan is Polyroll wel klaar. Oké, top. Super. 337 XP. En dan krijgen we nu te maken met een Primeape. En oké. Dan denk ik dat het wel slim is om te wisselen. En dan, ja, dan zou Sky dit denk ik moeten gaan doen. Ik heb Sky natuurlijk even geheeld van tevoren. Sky heeft super effective moves. Oh my gosh. Die Primeape die ziet er boos uit, jongens. Let's go. Wing attack. Oh, eerst een Brick Break. Oh man, dat doet pijn. Dat doet super veel pijn. Hoe dan? Primeape is ook gewoon sneller. Oh my gosh, hoe gaan we dit doen, jongens? Kijk hoeveel pijn dat Brick Break doet. Nou, let's go, Queen. Oké. Ja, kijk, op een Poison-type Pokémon gaat het beter. Laten we hem even een Toxic gooien. Hij doet nog een keer Brick Break. Ja, dit is nice. Oké, Nidorina kan dit in ieder geval overleven. Wij gooien Toxic op Primeape. Dat is een move waarbij de Poison steeds weer erger wordt elke beurt. Dus het begint met een klein beetje Poison en dat wordt steeds heftiger. Dus hij gaat langzaam, maar zeker gaat hij er gewoon aan. Jeetje! Oké, tijd voor een super potion voor de Queen. Want anders gaat het alsnog niet goed. Dan zijn we straks nog een Pokémon kwijt, jongens. Dat moeten we niet hebben tegen deze coach trainer. Let's go. Healen maar. Ja, hij gaat lekker door hoor met zijn Brick Break. Die moet echt even kappen daarmee, man. Oké, als het goed is, zie je nu dat de poison iets heftiger wordt. En dan gaan we nu maar even voor Dick. Want dan gaan we even onder de grond. Kijk, hij doet nog een keer Brick. Break, Brick Break, Brick Break. Wij gaan onder de grond. Dan wordt hij gepoisoned. Nog erger. Ja, top. Dan gaat hij ons nu weer slaan. Waarschijnlijk maar hij mist ons, want wij zitten onder de grond. Dan kunnen wij een Dick doen. Bam. En dan denk ik dat het poison hem gaat slopen nu helemaal. Yes. Oké. Dit was een nice tactiek. Dit was een goede tactiek. En ik ben heel blij met Nidorina in mijn team. Want Pidgeotto die trok dit niet, jongens. Pidgeotto die trok dit niet. Die ging niet van Primeape winnen. Man. Oké, ze heeft het ons moeilijk gemaakt. En wat krijgen we? Ja, we krijgen die Brick Break move. En die is wel goed, man. Ik ben benieuwd of een van mijn Pokémon ook Brick Break kan leren. Eens even kijken. Hier, TM13 Brick Break. Kan geleerd worden door Steenkop. Oh, en ook door Beach Boy. Zullen die een Beach Boy leren? Steenkop kent ook al TM's namelijk. Kijk, zijn attack is ook super hoog. Moet wel uitkijken voor zijn special defense, want die is echt extreem laag. Ja, doe maar in plaats van leer dan. Oeh, ik moet hem echt niet tegen Psychic type Pokémon gooien. Beach Boy, want dan is die echt in één keer dood. Oké, laten we die Pokéballs even oppakken. Hoppakee. 3 Great Balls. En hier hebben we dan nog 5 Pokéballs. Alright. Dan moeten we ook maar even snel naar het Pokécenter. Want die Primeape die was behoorlijk vervelend voor mijn team. Ja, en dan gaan we straks natuurlijk naar de Rock Tunnel. Waar we ook weer een nieuwe Pokémon mogen vangen. Dus we gaan straks weer een lure aanzetten. En hopen dat we een hele mooie nieuwe Pokémon vinden. Nou, in de Rock Tunnel schijnen volgens mij ook Charmanders te spawnen. Dus dat zou wel even heel dik zijn. Als we een Charmander zouden vinden. Dus laten we alvast die lure aanzetten. En dan gaan we kijken, jongens. Ik ben benieuwd of we een nieuwe Pokémon gaan toevoegen aan ons team. Het is toch donker. En Eevee gaat het licht maken. Die doet light up. En hier schijnen ook, hier zit volgens mij ook Cubones. Ik ben benieuwd, jongens. Wat gaan we hier zien voor Pokémon? Ja, een Machop, een Onix en een Nido. Oh nee, die Nidorina die was van mij. Ik ga voor Machop. Fighting-type Pokémon. Ik ga even een Raspberry erbovenop gooien. En dan gaan we met onze Great Ball voor deze Machop. Hoppakee. Een Great Throw ook. Dus hopelijk gaan we hem vangen. 1, 2, 3. Yes! Oké. Nice. Een Machop. Toppie. Alleen de vraag is, voor wie gaat hij in het team dan? Of gaan we Machop überhaupt wel in ons team doen? We mogen hem in ieder geval wel in ons team doen. Dus we gaan hem weer favoritten. En dan moeten we die guy ook even een nickname geven. Ik vind het al. Hij doet altijd een beetje stoer, hè? Dus ik noem hem gewoon Patser. Patser. Oh, niet Patser. Ik noem hem Patsermon. Patsermon, ja, dat vind ik wel bij hem passen. Maar, moeten we hem in ons team doen? En zo ja, voor wie? Kijk, we hebben nu natuurlijk Beach Boy. Die kent een fighting type move. Maar aan de andere kant is het geen fighting type Pokémon. En water en gras zijn zo'n beetje sterk tegen hetzelfde type Pokémon. Ze zijn bijvoorbeeld allebei goed tegen ground en tegen rock type Pokémon. Dus dat is een beetje, ja. Nou is water natuurlijk ook goed tegen vuur, maar grond is ook goed tegen vuur. En daarvoor hebben we bijvoorbeeld Steenkop. En gras is weer goed tegen water. En daar hebben we eigenlijk geen goede counter voor, behalve met Eevee, die electric type move. Dus misschien moet Machop wel in plaats van Beach Boy. Want fighting is bijvoorbeeld ook weer sterk tegen dark en daar hebben we nog geen goede counter voor. Ah, dit is lastig. Ik kan ook gewoon voor de tofste gaan. En dan zeg ik dat Machop in mijn party moet.
in plaats van spruitje. Nou ja, ik ga het gewoon proberen. Let's go. Oké, dus mijn team. Eevee, Pidgeotto, Geodude, Krabby, Machop en Nidorina. Ik ben eruit. Ik ga het met dit team proberen, jongens. Let's go. Itempje hier zo oppakken. Dat is een repel. Daar hebben we niet zo heel veel aan. En dan gaan we battelen met deze trainer. Dat is zo'n slowpoke guy. Oké, maar alle water-Pokémon die zullen dus nu verslagen moeten worden door Eevee. Dat is wel even een ding. Daar hadden we natuurlijk eerst onze Grass-type-Pokémon voor. Daar hadden we onze spruitje voor. Maar ja, die hebben we dus nu niet meer. Dus daar hebben we echt Eevee voor nodig. Dat is wel dan weer iets minder dat we nu, dat we nu spruitje eruit hebben gehaald, hè? Ja. We zijn wel afhankelijk van de Electric Move van Eevee nu. Maar goed, we hebben de Water Gym al gehad, dus dat scheelt. Laat me even weten wat jullie hiervan vinden in de comments. Want ik vind het echt heel erg moeilijk om het team nu te bepalen. Misschien hebben jullie er ook wel ideeën over. Ik ben heel erg benieuwd. Ik hoop in ieder geval dat mijn Krabby en mijn Machop zo snel mogelijk evolueren. Let's go. We gaan nu naar beneden. Even kijken of hier nog ergens items liggen. Volgens mij niet. Ik zit allemaal in al die stenen te kijken, maar nee, volgens mij niet. Dan krijgen we hier weer zo'n Pokémon Fnatic. Ik denk niet dat deze ook een slowpoke heeft. Dat verwacht ik eigenlijk niet. Maar ja, ik denk wel dat we echt een matchup goed kunnen gebruiken straks ook bij de Elite Four. Als we tegen ijstype Pokémon moeten. Ja. Kijk eens, een Kangaskhan. Oef. Oef. Tijd voor Sizzly Slide. Oh, fake out. Ja, oké. Dan kunnen wij nu niks doen. Nog een keer Sizzly Slide. Nu kunnen we die wel gebruiken. Kangaskhan is burned. Hij doet Comic Punch. Doet niet zo gek veel damage, gelukkig. Maar ja, hij raakt ons wel 5 keer. Bedankt, hè? Dan is het nu tijd voor Bouncy Bubble. Want Eevee die moet eventjes healen, jongens. Kom maar op, Eevee. Beetje healen. Hoeveel HP krijgen we ervoor terug? Ja, 13 HP. Krijgen we weer Comet Punch. Ah joh, stop maar. Goed zo. Kangaskhan is burned. En ik denk dat we nu finishen met Bouncy Bubble. Yes, lekker Eevee. 395 XP'tjes erbij. En dan kunnen we weer door. Ja, we mogen dus voor de rest hier geen andere wilde Pokémon vangen. Dus we zijn gewoon keihard door aan het gaan. Hier de Pokéball even oppakken. Ligt hier dan nog verder wat? Nee, hier ga je helemaal naar boven. Moeten we hier waarschijnlijk tegen een Fighting-type Pokémon. Dus is het weer tijd voor Sky. Oh, nee. Oké, we moeten tegen een Rock-type Pokémon. Dan zouden we wel Krabby kunnen gaan testen. Maar ik vind het iets te riskant, want ik weet totaal nog niet hoe goed Krabby is. Ik heb er totaal nog geen idee van. Dus ik ga toch nog maar eventjes terug naar Eevee dan, jongens. Ik denk dat we die slam wel hadden kunnen overleven met Krabby. Maar ja, nogmaals, ik weet het gewoon nog niet zo goed. Dus ik ben nog een beetje bang dat ik Krabby dan in één keer kwijt ben, jongens. Kijk, hoppakee, met die bouncy bubble van Eevee. Daar zit het wel snor mee. Ik denk dat Eevee gewoon helemaal vol is gelijk. Yes. Hoppa. Onze Pidgeotto inmiddels naar level 25 die we Whirlwind leren. Nee, dat hoeft niet van mij. En Steenkop, onze Geodude, gaat naar level 24. Ik moet even kijken wat hier is. Is hier nog iets leuks gaande? Kan ik hier nog een itempje pakken? Ja, er zijn wel genoeg trainers hier. Kijk, nu kan ik wel Beach Boy even uitproberen. Want we moeten nou tegen deze guy. Dus ik wil nu eventjes Beach Boy uitproberen, jongens. Ik hoop dat hij Geodudes heeft. Dat zou het wel even chill maken. Hiker Allen. En inderdaad, hij heeft Geodudes. Dat is top. Dan kunnen we even gaan testen. Even kijken of Beach Boy wat kan, jongens. Kijk, daar is die. Krabby. Krabby. Gooi een bubble beam. Op de bakkes van Geodude. Kablekken. Oh, oké. Dit is lekker. Nice. Volgende test is een Onix. Oké. Die mag je ook even bubble beamen dan. Oh, hij doet dik. Ja, dat zou je moeten kunnen overleven, want je hebt een super hoge defense toch, Krabby? Ja, kijk, Krabby heeft best wel een hoge defense, dus dat is lekker. Zijn special defense nogmaals is super laag, maar zijn normale defense is hoog. Dus vooral niet tegen spookjes en tegen psychische Pokémon laten vechten. En dan gaat het denk ik wel goed komen met deze Krabby. Nu mag hij tegen een Graveler gaan proberen. Dat is natuurlijk ietsje sterker wel dan een Geodude. Maar goed, zijn attack is hoog, dus let's go, Bubble Beam op Graveler. Bam! One hit KO. Yes! Dit is een aanwinst voor ons team, jongens, deze Krabby. Ik ben overtuigd. Volgens mij is Krabby best wel een baas. En hij groeit ook naar level 25, onze Beach Boy. Dus top. Hier zie je zijn stats. Nogmaals, zijn special attack, special defense. Niet oké. Die moeten we eigenlijk gaan trainen. Vooral de defense, want dat is wel een ding. Dat zou wel problematisch kunnen gaan worden. Maar goed. Tot nu toe gaat het lekker. Nou ben ik wel benieuwd of deze guy dus wel gewoon even fighting type Pokémon heeft. Want ik werd net even in de maling genomen, jongens. Black Belt Eric, wat heb jij? Een Mankey. Een Pokémankey. Ja, dat is wel een prooi denk ik voor mijn Sky.
Dit gaat helemaal goed komen. Dikke doei. En zo hebben we toch wel een redelijk uitgebalanceerd team, denk ik, voor dit moment van de game. We kunnen eigenlijk zowat alles wel counteren. Alleen ja, dus water-Pokémon, hè. Ja, daar hebben we echt Eevee voor nodig tegenwoordig. En daar is Eevee om het op te nemen tegen deze Poliwhirl. Let's go. Buzzy Buzz op zijn bakkers. En zie het verschil, hè, met die coach trainer die net buiten stond. Dat is een aardig verschilletje. Deze gast hebben we redelijk makkelijk verslagen, terwijl we best wel moeite hadden met die coach trainer. Ga ik eens eventjes kijken of hierboven nog iets boeiends is. In ieder geval een trainer. Ja, ik denk misschien moeten we toch wel eerst naar beneden. Waar gaan we helemaal nu naartoe dan? Dit is wel een doodlopende gang volgens mij. Ja, waar nog een item ligt. Oké, een revive. Ja, hier komen we vandaan. Oké. Dus dan moeten we toch terug naar die trap waar we net waren. Ja, deze trap naar boven. Dan gaan we hier naar beneden. Beach Boy mag gaan battelen tegen deze hiker. Let's go Beach Boy. Die komt sowieso weer met Onix. En met Geodude. Lekker. Die kan je hebben. Kijk, zo'n kleine krab, hè, tegen zo'n grote steenhoop. Hij doet Rock Throw. Helemaal top. Dat overleven we prima. Ik ben wel benieuwd naar Kingler, man. Als deze Pokémon Kingler wordt. Volgens mij is het dan best wel een hele sterke Pokémon. Hoppa. 258 XP. En nu moeten we tegen Sandslash. Dat durf ik denk ik ook wel aan. Ja. Sandslash is ook een hele fysieke Pokémon volgens mij. Zonder special moves. Ah, ja hoor. Gaat hij weer. Dik. Beach Boy is alleen nog niet zo heel snel. Dat is wel jammer. Maar ik heb daar wel candies voor. Oké, die Dik die kwam wel redelijk hard aan. Sandslash natuurlijk iets beter denk ik wel dan Onix. Iets beter. Nou, wel veel beter. Nou, dan wordt het weer schakelen naar Sky, jongens. Dan mag Sky het weer op gaan lossen. Als hij nu nog een keer Dik doet, dan kan die Sky in ieder geval niet raken. Kijk, daar gaat hij weer. Dik. Boring. Inderdaad, hij heeft me gemist. Dan ga ik een wing attack doen. Boom. Doet niet heel veel damage. Hij gaat over naar Fury Swipe. Hij raakt me 3 keer. Ja, doe ik nog maar een keer wing attack, hè. Daarmee is hij nog niet down. Gaat hij weer Fury Swipe doen? Maar die Sandslash is wel nice, man. Oh, stoppen. Oh my god. Ja, nu moet ik ook weer eerst even Roost doen, want hij heeft me 5 keer geraakt met zijn Fury Swipes. Nou, gaat hij nog een keer Fury Swipes? 2, 3. Oké, 3 keer. Ben je klaar, Sandslash? Ik ben wel klaar met jou, jongen. Hoppakee. Wing attack op je bakkes. Dikke doei. Later. Tot de volgende keer. Of niet. 362 XP. Yes. Lekker. En Oliver is verslagen. Nog even deze trainster die hier nog stond te wachten. Tunnel goes all the way, kid. Oké, man. Met je Growlithe. Nou, nu had ik eigenlijk gewoon Krabby op de eerste plek moeten hebben staan. Maar ja, ik wist niet welke Pokémon die zou gaan gebruiken. Dus ik denk, ja, ik doe maar gewoon Eevee. En dan met Bouncy Bubble. En dat is het einde van Growlithe. En dan kunnen we weer door. Kunnen naar deze hiker. Eerst nog even deze Pokéball oppakken. Dat is een escape rope. En ik denk dat we dan wel richting het einde van deze tunnel gaan. En hoe we naar het einde van de tunnel gaan en welke Pokémon we gaan vangen op de volgende route ga je zien in de volgende aflevering. Doe even een blauw duimpje omhoog. Abonneer op dit kanaal. Laat weten voor welk team je bent. Welke Pokémon je in dit team wil zien. Want we hebben nu genoeg keus. En wil je me live zien gamen? Volg me op twitch.tv/Rickachu. En dan zie ik je daar. Of gewoon bij de volgende video. Massa.